Als jij een pabo-diploma in huis hebt, dan ben je bevoegd om les te geven van groep 0 tot en met 8. Nou kun je ervoor kiezen om op verschillende manieren dat diploma te halen. Dat kan in voltijd, dat kan in deeltijd, dat kan in een SAM-traject, dat je een leren werken traject hebt. Maar zo zijn er heel wat mogelijkheden en eigenlijk voor iedereen is er wel een stream te vinden die bij die persoon past. En uiteindelijk is het dus wel zo, welke stream je ook kiest, je wordt allemaal opgeleid voor datzelfde beroep van leerkracht. En als ik nou voor de klas wil, hoeveel jaar gaat me dat nou kosten dat ik de opleiding moet doen om voor de klas te kunnen? Nou, daar is niet een heel kort antwoord op mogelijk eigenlijk. De reguliere opleiding duurt 4 jaar. We hebben VWO verkort, we hebben OA verkort, dat duurt dan weer 3 jaar. Ja. De deeltijd, het kan heel goed zijn dat je weer vrijstellingen kunt krijgen en dat er een soort programma op maat gemaakt wordt. Maar je moet toch wel denken aan een investering van 3 à 4 jaar in voltijd of in deeltijd. Je hebt natuurlijk de keuze voor een ALPEP opleiding bij onze hogeschool en dat is een 2-jarige opleiding. Dus qua lengte hoor je al een verschil met de PABO. Heeft er ook mee te maken dat je een HBO 5 diploma haalt in plaats van een HBO 6 diploma. En deze opleiding is speciaal eigenlijk gericht op mensen die graag de theorie en de praktijk aan elkaar koppelen. Die continu dat uitwisselen. Dus het is een deeltijdopleiding waarbij je op vrijdag hier op school theorie meekrijgt. Door de week dat kan oefenen in je werkplek van 16 uur die je hebt. En dat vervolgens weer terug kan nemen naar de praktijk op de theorie op vrijdag. Je wordt niet opgeleid om les te geven, dus je krijgt geen lesbevoegdheid. Daarvoor doe je de PABO. Maar je leert wel werken met kleine groepen. Je begeleidt individuele leerlingen. Je bent bezig met kwaliteit en beleid binnen de school. Dus een heel aantal dingen kun je in verbreden en verdiepen. Overigens is het niet alleen zo dat je bij ons in het onderwijs aan de slag kan. Maar ook binnen de kinderopvang kun je bezig. De gehandicaptenzorg, jeugdzorg. Eigenlijk gewoon iedereen tussen de 2 en de 18 jaar die begeleid moet worden, daar mag je mee aan de slag. En die breedte zit dus ook in onze opleiding. Wat is jouw advies dan? Ik wil voor de klas. Kan ik dat dan het beste via de ADPEP-route doen of moet ik dan gelijk PABO gaan doen? Ja, dat is een goeie. Het moet duidelijk zijn dat er geen sluiproute is richting een PABO. Dus als je PABO wil kiezen, ga dan echt gewoon kies voor je werk. Ga daarvoor dan. Ja, maar jij geeft dus meteen ook wel aan van zit ik straks op ADPEP, dan is er de mogelijkheid als ik me bedenk om alsnog een PABO-opleiding te doen daarna. Ja, dan kun je inderdaad met een schaakprogramma daarna in 2 jaar je PABO-diploma ook halen. En waar ook vaak vragen over komen is ADPEP en pedagogiek. Is dat hetzelfde? Wat is het verschil als er verschillen zijn? De pedagogiekopleiding is ook 4 jaar lang en daarmee word je HBO-pedagoog. En daarmee kun je dus ook SQJ geregistreerd worden, waardoor je zelfstandig binnen het jeugddomein aan de slag kan. En dat is weer een meerwaarde ten opzichte van de ALPEP-opleiding. Heb je daar ook praktijk leren? Ja, zeker bij de ALPEP is er een stevig gedeelte praktijk leren. Al vanaf het begin heb je daar een werkplek nodig van 16 uur in de week minimaal. Dus het is een vorm van werken en leren, waarbij je dus ook gewoon een betaalde baan, de meeste mensen hebben een betaalde baan en daarna studeren ze. En dat is dus gewoon 2 dagen dan? Ja, dus echt gewoon in ieder geval 2 dagen dat je je werk doet en dan heb je een mooie inhoudelijke verdieping op je werk. Dus je gaat echt weer een slagje dieper dan dat je in het mbo hebt gehad. Een stuk kennis toevoeging, dat is ook een van de redenen waarom mensen komen studeren, want die willen een stukje toevoegen aan hun kennis en vaardigheden.